De provincie Noord-Holland gaat de komende weken bomen kappen langs de Schipholweg. Ook zal er een flink aantal bomen worden gesnoeid. De werkzaamheden die nu worden uitgevoerd zijn een afgeslankte versie van de oorspronkelijke plannen. Als het aan de provincie Noord-Holland had gelegen, waren er namelijk 300 bomen gekapt. Dit stuitte echter op grote weerstand van inwoners van Bad Hoeverdorp. Nu worden alleen bomen omgezaagd die niet meer gezond zijn. De werkzaamheden zullen overlast veroorzaken voor weggebruikers. Tijdens het kappen en snoeien kan maar één rijstrook gebruikt worden. Er zijn verkeersregelaars aanwezig om het verkeer in goede banen te leiden. Om grote overlast te voorkomen, wordt het werk alleen uitgevoerd tijdens de rustige uren. De hele maand oktober wordt nog gewerkt aan het stuk tussen de Spaarnwouderweg en de Hoofdweg. Het deel tussen de Hoofdweg en de Sloterweg gebeurt tussen 29 oktober en 23 november.